Position 6-4 to Phil Taylor. Hamilton has the darts in the 11. Can he get within a leg? A solitary leg of the 16 times world champ. Story of the game. Phil Taylor won the first two legs. Andy Hamilton the next two. Phil the next four. Andy the next two. Not a classic by any means, but Phil Taylor was also 96. In the fifth leg. Mr. Dart at double 12 for a 9-darter. 180, 180, 60, 57. Mr. 24. Then made a hash of it, and Andy Hamilton went out in 11 darts. Oh my. Amazing scenes. Still the world champion, Gary Anderson, to come tonight against Vincil Simovic. The Gentle. She's nicknamed. The Gentle what exactly? Oh, I think the giant just fell off of his shirt. I don't know. 140. He's a cracking competitor. I don't really think he should change the nickname to the Stork. 174 here for Hamilton. Looking to leave a single darter. Table 18 would do just that. Oh, I say so. So we require 161. Well, we were saying, weren't we? His setup play's got to improve, and that was a pearler. 64. And he required 40. He will be within a single leg of the power if he can hit tops. Double 10, the switch. Double 5 as he Charlie chases doubles, and he cannot 30. Find one. No, he won. And when this book, this match gets put in the ledger, that might be a crucial miss. Treble 18. I don't see anything wrong with double 19 there. And he requires 10. Each to their own. Yes, and he's back in the single leg. He's won three on the trot here to put the pressure off the power. When it was 6-2, Wayne, it had the air of one of those games we'd already mentioned at the match play, the three games he's already played against Phil Taylor, which finished 16-11, 17-9, 17-11 to Phil Taylor. It had the air of trundling on in that manner. Yeah. Now, Andy might be thinking of upsetting the odds for the second time. He beat five-time world champ Raymond van Barneveld in the first round. Now he's trying to take Taylor out, the 16-time world champ. Whoever comes through this bottom half is going to have to do something extraordinary. Dabba dabba do, Taylor, we love you. I think they were expecting to see Barney Rubble 41. Here tonight, and they'd made the sign, and they've had to... There's no Barney here. No, no. Andy got rid of him. Be in Vegas now, Barney. 100. 245. He'd rather be in Blackpool, Wayne, wouldn't he? We all would. I should say so. Best show on earth, Vegas. 104. Yeah, this is Black. Hamilton blijft in de buurt van Taylor. Hamilton heeft het verschil weer teruggebracht naar maar één leg, waar het toch echt 6-2 was voor Taylor. Ja, Taylor kwam 2-0 voor in de wedstrijd. Hamilton kwam terug op 2-1. Vervolgens mist Taylor een 9-darter op de dubbel 12, maar verliest die leg nog. Het wordt 2-2, dan loopt hij uit naar 6-2, Taylor. En inmiddels zijn we bij 6-5 aangekomen. 18. En hebben we geconstateerd dat Taylor niet de Taylor van de laatste jaren is op de World Matchplay.
Ondanks dat hij nog wel voor staat hier tegen Hamilton. 65. Het is ook best goed. Maar op de Taylor-liniaal is het redelijk en niet meer dan dat. 98 gemiddeld. Ja, waar stond hij op? 105, hè, in de beginfase van de wedstrijd. Naar 5 legs. Afgezakt richting de 100. Nu inmiddels 98. Het wordt steeds minder. 100. Now you require 80. En dit heeft hij dan al nodig om zijn eigen lek te houden. 80 finish. 20 en tops. En als je ook ziet hoe die tweede pijl in het bord zit ten opzichte van die eerste, die staat gewoon compleet anders in het bord. En Hamilton krijgt de kans om te doen waar hij het beste in is. Vechten. Want er is wat om voor te vechten. Dat zou de vierde leg achter elkaar geweest zijn voor Hamilton. Dat gebeurt niet. Taylor naar dubbel 10. Dat gebeurt ook niet, maar hij heeft nog kans op dubbel 5. En dat gebeurt ook niet. Dat zijn alweer, net als in de eerste ronde tegen John Henderson, aardig wat misses op de dubbel voor Taylor. Hamilton begon 2-2. En inmiddels is die 6 uit 18. Dus daar is het ook allemaal wat minder geworden. Maar hij staat wel op 6-6, de hammer. Kijk, de legs die Andy Hamilton wint in deze wedstrijd, die gaan allemaal zo'n beetje in 6 of meer beurten. Hamilton krijgt 7 beurten de tijd in de leg die Taylor is begonnen. Dat zegt wel wat. 2-0 achterstand maakte Hamilton goed. Kwam gelijk. Een 6-2 achterstand maakt Hamilton goed. En staat gelijk. Kan hij nog wat meer? Natuurlijk kan hij wat meer. En wat kan Taylor nog? Dat is ook de vraag natuurlijk. Phil Taylor die inmiddels 36 wedstrijden ongeslagen is op de World Matchplay. De voorgaande 7 toernooien allemaal op zijn naam schreef. Hier in de Empress Ballroom in Blackpool. Die toernooi in totaal al 15 keer won. 59. Hij is vandaag niet onaantastbaar. Heeft inmiddels al zijn eerste flight kapot gebeten en gekoud. En is inmiddels aan de tweede begonnen. 134. Ja, de statistieken die Taylor nu laat zien, die waren in zijn eerste rondepartij tegen John Henderson, de Schot. De wiebelende Schot. Meer dan voldoende voor een 10-2 overwinning. Ja. Zo niet tegen Andy Hamilton. Die 6 darts heeft om voor het eerst in de wedstrijd op voorsprong te komen. Vanaf 167. Nou, als je ziet die wedstrijd van Hamilton tegen Van Barneveld, daarin was Hamilton ook zeker niet groot. Maar toen hij op een gegeven moment zijn tanden erin had gezet en dacht van hier is een kans, toen ging hij wel steeds beter spelen. Dat zou nu in deze partij natuurlijk ook gewoon kunnen gebeuren. Tot nu toe is het harken onder de 90 gemiddeld. Maar als hij nog wat beter gaat gooien... 99. Ja, wie had dat gedacht? En die Hamilton wint op de World Matchplay achtereenvolgens van Van Barneveld en Taylor. Dat hebben ook niet heel veel mensen, denk ik, ingevuld. Nee, zover is het ook nog lang niet. Het gaat om 13 gewonnen legs. Ja, bij Bullseye is hij over de helft. 45. Tik. Will you require 144? Ja, tikt. Het ijzeren draad omhoog. Geen 144 finish voor Taylor. Kan wel druk zetten op de 25 van Hamilton. En doet dat door dubbel 12 te laten staan. Komt hier de eerste voorsprong voor Hamilton. Dan moet hij nu dubbel 4 gooien. 21. 24.
Taylor stond ondertussen zijn pijlen even te inspecteren. Althans, hij keek ernaar. Dubbel 6. Dubbel 6. Dubbel 6. Ja. Knap wat Hamilton gedaan heeft. Vier legs achter elkaar winnen en helemaal terugkomen. Maar hij heeft nog steeds niet voorgestaan. Nee, en die kans had hij ook al in de vijfde leg. Toen reep hij hem ook niet. Game on. En daar moet je dan maar weer mee dealen. Dat was ook alweer een tijdje geleden, volgens mij. Ja, dat waren die 180'ers in de vierde leg, klopt dat? Waarin Taylor bijna die 39 gooit. Ja, dat is de laatste die ik had staan, inderdaad. Ja. Nu noteerde die nummer 3. Nee, dit is 4. Vierde. Dus ik was er ook eentje kwijt. Maar we zijn hem samen kwijt. 99. Hamilton heeft de maximale score nog niet gegooid. Tweede ronde. We spelen tot 13 gewonnen legs. Het is dus wel een wedstrijd waarin je wat foutjes kunt maken. Dat kun je repareren. Maar we zijn ook aan de tweede helft bezig inmiddels. Dus vanaf nu gaan de foutjes wel zwaarder wegen. 134. Dubbel 18 hangt erin. 15 leg is Andy to throw first. Game on. En voor de derde keer deze wedstrijd heeft Taylor een voorsprong van 2 legs. En kan Hamilton dus wel steeds aanklampen. Maar nog niet meer dan dat. En dan zal hij het nu ook nog maar weer eens een keer moeten doen. Ja, ineens valt die eerste pijl van Taylor weer op de goede plek. Gooit hij zijn tweede 180er in 2 legs. Kijkt hij nog altijd niet super happy. Maar lijkt het alweer wat makkelijker te gaan. 60. Hij won de eerste sessie met 3-2. Hij won de tweede sessie met 3-2. 100. In deze sessie staat het 2-2. We zeggen altijd, als je alle sessies wint, dan ben je gewoon winnaar. 92. Daar zou het zomaar op uit kunnen draaien in deze wedstrijd. 92. Want hij heeft het initiatief van Hamilton overgenomen in deze leg. En ineens zit de eerste pijl weer goed onder in de triple 20. En dan is het allemaal geen probleem. Ja, dan zie je ook aan zijn hele lichaamstaal de manier waarop hij gooit. Vreemd is dat dan, hè? Je kunt van tevoren al zeggen dat het gaat vallen. Het is gewoon 5 legs weg en dan is het weer terug. 170. Werkt dat ook zo op de dubbels dan? Ja, is het antwoord. 15 legs gehad. Hij was weer helemaal teruggekomen. Andy Hamilton tot 6-6. En dan wordt hij in de 3 legs die erna komen toch weer 2 keer gebroken door Taylor. En ziet het er toch weer allemaal lastig uit voor Hamilton.
Taylor kan nog een keer de voorsprong van 4 legs gaan nemen, zoals hij die ook al had bij 6-2. 95. Dan moet hij even tussen aanhalingstekens deze leg houden. En dan zal Andy Hamilton nog wel eens terugdenken aan het einde van de 13e leg, denk ik. Ja, dat denk ik ook wel, want daar kreeg hij de kans om 7-6 voor te komen. Dat lukte niet en vanaf dat moment ging Taylor de triples weer wat makkelijker raken. 58. Het is met name de eerste pijl die voor Taylor lang niet altijd goed valt. Hij wil hem natuurlijk het liefst een beetje rechts onder in de triple hebben. Dat is voor hem de sweet spot. Dan kan hij daar bouwen. En dat lukt hem eigenlijk te weinig. 134. Ja, Hamilton heeft scorend ook nog niet heel veel laten zien. Met name wat hij mis is, wat hij vroeger natuurlijk wel altijd had, dat is die constantheid. Nu heeft hij af en toe er een lek tussen zitten, dan gooit hij 3x140. Maar dan is de lek daarna ook net zo makkelijk een lek zonder enige triple. 107 erover laten, denk ik. 139. Dat doet hij inderdaad prima in die Hamilton. Vraag is of dat genoeg is. 140. Hij mag het in ieder geval proberen vanaf 170. Hij miste hem eerder al in de wedstrijd. Toen gingen de twee triples nog goed. Daar gaat het nu al meteen fout. 100. We require 111. 111 voor Taylor. Triple 19. Niet gegooid. Triple 20 voor dubbel 16. Die zit er dan weer wel in. Dubbel 16 voor Taylor. En de 4 legs verschil 79. Is er nog niet. And he requires 70. En dan kan hij toch weer aanpikken. En die Hamilton. Als hij dit uitgooit, begint hij met de 4. Oh, dan moet hij naar de 16 toe. Dubbel 9 over Andy Hamilton. 52. Niet terug naar 2 legs verschil. 32. En dus is het gaatje 4 legs en is Taylor dichter bij de eindstreep dan dat Hamilton bij Taylor is. Power heeft nog 3 legs nodig. Ja, de statistieken waren natuurlijk al niet in het voordeel van Andy Hamilton. Buiten de prachtige prestaties van Taylor op dit toernooi stond er ook al die onderlinge stand op het bord. 16 duels gespeeld, 15 keer Taylor, 1 keer Andy Hamilton. 96. Ja, nog steeds dat behoorlijke verschil in gemiddelde. Ja, dat Hamilton is eigenlijk de hele wedstrijd al geweest, hè? Hamilton heeft ook het grootste gedeelte van de wedstrijd onder de 90 gezeten. En ik heb het even nagekeken, maar er is nog nooit iemand die minder dan 90 gemiddeld gooit en die van Taylor heeft gewonnen. Kijk. Nog nooit? Nog nooit. Visje. 140. Op een grote nooit dan, hè? Uiteraard. Op een major. Ja, die valt ook nog. Hamilton stond bovendien niet op een finish. Ja, het draadje is geknapt nu. Game on. Je ziet het ook, Taylor weet dat het nu gedaan is. Set.
safety. Voorlopig blijft dus ook gewoon staan dat sinds 1996 Phil Taylor gewoon altijd de kwartfinale heeft gehaald. Dus dat is nu 19 kwartfinales op rij. Ook dat is een record waarvan ik denk, Frank, het zal niet heel snel gebroken gaan worden. Wade zit daar het dichtst bij. Met 9 op rij. Of 10 op rij. Wat was het? 10 op rij vandaag? Ja. Ja. Ja, dan is hij pas halverwege. Maar ja, wie gaat Phil Taylor nog meer tegenkomen? 60. Daar zullen mensen bij zitten die zeker kans hebben om Taylor in deze vorm te verslaan. Ja, volgende tegenstander is Dave Chisnell. Die we hebben zien winnen van Keegan Brown. Dat ging niet makkelijk, maar dat ging wel. Ja, alle spelers van vanavond zitten in zijn helft. Dus daar moet de tegenstander vandaan komen. Voordat hij in een finale de mannen van gisteravond tegen kan komen. 135. Ja, verslaat die Chisnell. We praten nu al alsof Taylor al in die kwartfinale staat, wat nog niet zo is natuurlijk. Maar hypothetisch gezien verslaat die Chisnell, dan komt hij of James Wade of Gary Anderson tegen. Of Mensur Suljovic, als die voor een absolute stunt zou zorgen. Taylor staat zeker niet op 69. Maar wel op dubbel 16 nu. Die gaat ernaast. Nou, het lijkt erop alsof de scorers in beeld in een gevecht zijn met de mannen die de scorers opschrijven op het bord vandaag. Wel wat dingetjes gehad inmiddels. Hij staat nu in ieder geval op 32. En nu staat hij op 0 na 16 darts. Ja, en dan is het beeld van deze wedstrijd. Taylor komt voor, 2-0. Hamilton komt terug, 2-2. Taylor komt weer voor, 6-2. Hamilton komt terug, 6-6. En Taylor is weg. Hamilton heeft kans op 7-6. Ja. 137. Ja, ook als Hamilton 7-6 was voorgekomen, dan was dat nog geen enkele garantie geweest. Het scorebord in de zaal in beeld, omdat de techniek ons even in de steek liet. Daar zijn we terug. Ondertussen Taylor wel weer vrolijk. De grens van de 100 gemiddeld doorbroken. Ja, en als je dan achteraf de score bekijkt, dan zul je zeggen, nou, dat was een relatief eenvoudige overwinning. Het heeft ook wel een klein beetje de kwetsbaarheid van Taylor aangetoond, deze wedstrijd. En dat zal de rest van de mannen die er nog in zitten ook gezien hebben. Triple 20 en Bullseye is wel voor de wedstrijd. Lukt niet met deze drie. 63. En misschien wel helemaal niet meer. Dat hangt af van Andy Hamilton. Die wel weet dat hij 100 moet uitgooien om de wedstrijd nog op te lengen. Top, stop dan maar. 40. Do you require 65?
Een enkele bol en tops. Of dubbel 10. Ja, dubbel 10. Taylor wint. Zoals je al zei, Jacques, makkelijk ging het zeker niet. De eindstand in het voordeel van de Power 13 tegen 6. En dat betekent dat hij voor de 16e keer in 17 ontmoetingen wint van Andy Hamilton. En Taylor in de kwartfinale weer in Blackpool.